de prehistorie. Voor veel mensen klinkt het als iets wat niet duidelijk is. Heel lang geleden, stenen vuistbijlen. Mensen die gekleed gingen op een hele primitieve manier in berenvellen, in holen woonden. Is dat spannend? Ja, zeker is dat spannend. En we hebben iemand in de studio die erover komt vertellen. Bert Vullers, hartelijk welkom. Welkom, Bert. Nou, om te beginnen, je hebt voor je heel veel dingen meegenomen. Misschien kun je om te beginnen eens even uitleggen wat we hier zien. Wat zijn dat allemaal voor zaken? Ja, dan kunnen we met een paar dingen beginnen. Dat zijn de materialen voor vroeger vuursteen te bewerken. Het ging om vuursteen in hoofdzaak waar wij, gespecialiseerd mag ik niet zeggen, maar wij bewerken vuursteen. En we zijn tevens gids in de vuursteenmijn van Rijkholt. En daar komt dit vuursteen vandaan. Mm-hmm. En dat werd vroeger bewerkt met een paar voorwerpen die hier op de tafel liggen. Dat zijn een hertshoorn, elandhoorn en een klopsteen. En dat is een granieten klopsteen. Mm-hmm. En daar werd het vuursteen mee bewerkt. Tot bijvoorbeeld zo'n bijl. Ja. En die bijl, het kan van alles zijn. Het kan zulke bijl zijn. Of ja, er zijn heel veel soorten bijlen. Ja. Om daar vandaag op in te gaan is wat ingewikkeld. Maar de dingen die ze eigenlijk maakten, en dat gaat speciaal om de vuursteenmijn van Rijkholt, wat daar gemaakt werd, dat waren eigenlijk maar twee dingen. Dat was een half product, een half fabrikaat bijl, dat is zulk ding, mm-hmm. en een kling. Dat zijn deze dingen, die lange messen. En hoe weten wij dat? Hoe we dat weten, die vinden we namelijk terug. Alles wat niet organisch is, dat vinden we terug. Mm-hmm. Dus we vinden deze terug en we vinden deze terug. En die vinden we eigenlijk terug door heel Europa. En daarom was dat zo'n... in dezelfde vorm dan, zeg maar. Ja. Ja. Dus als zo'n bijl geslepen werd, en dat gebeurde dus ter plekke, als zo'n bijl dan verhandeld werd, wat jaren kon duren voordat die bijvoorbeeld in München was, mm-hmm. Dan was die al lang kapot. Dus dit werd er verhandeld en dat werd ter plekke werd dat geslepen tot een bijl. Dus je had eigenlijk ook toen al specialisten die bepaalde taken uitvoerden, vaak ook met de materialen in hun omgeving. Precies. En wat wij langs dat vuursteen bewerken doen nog, dat is experimentele archeologie. Dus alles wat daarmee te maken heeft, dus bijvoorbeeld hier werkenpek. Wat bedoel je met experimentele archeologie? Experimentele archeologie, dat wil zeggen, mensen hebben vroeger ooit deze producten gemaakt. Mm-hmm. En om dat na te doen op de manier van toen. En dus het hele proces houden we op basis van toen? Ja, dat proberen we dus na te doen. Origineel mogelijk. Kijk, als we een touw maken, dit is een touw en die is gemaakt van de bas van een lindenboom, dan zit daar een heel verhaal achter. Dat duurt misschien wel een jaar voordat die touw klaar is. En begrijp ik het nou goed, dus dat die experimentele archeologie eigenlijk leidt tot aanvullende kennis over hoe dingen gemaakt werden en waar ze voor werden gebruikt? Ja, dat vind ik een klein beetje ver gaan. Zo'n expert ben ik niet. Nee, maar gewoon het onderdeel experimentele archeologie in het algemeen. In het algemeen wordt dat wel gebruikt om kennis op te doen. Mm-hmm. En dat wordt beschreven. Dus als wij bijvoorbeeld, ik zeg maar een touw maken van vlas, dan wordt dat wel gezaaid en gekeken hoeveel uren zitten daarin. Een touw maken daarvan, hoeveel touw kan ik maken van een meter en hoeveel energie haal ik van 1 vierkante meter vlas bijvoorbeeld. Dus je kijkt eigenlijk heel economisch naar de opbrengst van de grond en de investering in tijd. Ja, dat is weer een klein beetje te ver. Dat gaat te ver. Het gaat om het proces van toen. Ja. Hoe zei je dat toen tot stand hoe te hebben komen? Die mensen dat gedaan? Juist, ja. Je had het al over die vuursteenmijn in Rijkholt. Hè? Daar ben je aan betrokken en je bent ook lid van een geologenclub. Dus we bezighouden met de aardlagen en wat er allemaal te vinden is. Wat is er te beleven in die vuursteenmijn? Wat daar te beleven is, dat is eigenlijk de oudste stortplaats van Nederland ligt in Rijkholt. En dat is ook de eerste industrie die plaatsgevonden heeft in Nederland. En dat was namelijk het neolithiseringsproces wat we kennen als, dat is eigenlijk een moeilijk woord. Het is niet meer als het worden van jager-verzamelaar naar de boerderij, zeg maar. Mm-hmm. Wat daartussen zit, en dat heeft eigenlijk plaatsgevonden in Rijkholt. Ja, daar werden de eerste bijlen gemaakt, omdat er een
cultuur leefde daar, dat waren boeren al. En die hadden een tekort aan vuursteen. En dat vuursteen wat daar zat, in de grond, dus dat zit, als je vuursteen uit de oppervlakte zou oprapen, dan is dat helemaal kapot of dat is bevroren, dat vriest uit elkaar. Ja. En in de grond zijn die nog helemaal intact eigenlijk. En daar kon je dus hele goede bijlen van maken. En dat had te maken met die cultuur die daar leefde. De bandkeramikers, dat waren de eerste boeren in Nederland. En die hadden een tekort. En dan kwamen de eerste mensen die geen boer waren en die een jager-verzamelaar waren. En dat waren mensen, dat waren mijnbouwers. Is het dan ook zo dat je daar dan sporen van terugvindt, dat die nederzetting daar groter werd? Die nederzettingen vinden we niet terug. Nee. Daar is heel weinig van bekend. Die cultuur, dat was de Michelbergers cultuur, daar is heel weinig van bekend. De mensen die daar gewerkt hebben, die hebben wel door heel Europa gewerkt. Dus we weten wel dat het mijnbouwers waren, maar het waren geen boeren en het waren geen jager-verzamelaars. Dus ze wisten de weg in het Europese continent van die tijd eigenlijk. En ze waren misschien ook wel bekend daarin. Ja, zeker. Ze wisten eigenlijk heel veel, want ze hebben in Engeland gezeten en ze hebben net zo goed hier in Rijkoord gezeten of door heel Europa. Nou is het zo dat binnenkort houd je een lezing in de Beuk, dinsdag 21 april, over de prehistorie, over geologie en over experimentele archeologie. Je gaat dan waarschijnlijk in op het Limburgs landschap, want ik lees hier in het persbericht dat jij een unieke kijk hebt op het ontstaan daarvan. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, daar is vorig jaar een boek uitgekomen en dat heet Van de Moekerijde tot Sint-Pietersberg. En in dat boek wordt beschreven precies hoe dat Limburgse landschap ontstaan is. En ik heb in mijn mandje volgens mij 1 steen zitten. En normaal als wij gidsen in Maastricht, dan hebben we die steen bij ons. Nou, laat hem nou niet te zien zijn. Dat is een rode steen en dat is jaspis. Ja. En die vertaalt dat verhaal. Die steen. Als wij die steen, die kun je vinden, heel sporadisch in een Mazer-setting. En die vertaalt eigenlijk het verhaal van het ontstaan van dat Limburgse landschap. Oké, als je het voor een leek simpel samenvat, voor mensen die dus niet alles weten van die vakgebieden? Ja, dat kun je eigenlijk heel moeilijk samenvatten in een paar zinnen. Dat is te ingewikkeld. Maar het gaat er eigenlijk om dat de Maas vroeger niet liep waar ze nu loopt. Die liep vroeger naar het oosten toe, de Oostmaas en de Westmaas. En dan kwam later pas terug op waar ze nu ligt. Maar die steen vertelt het verhaal. Als we die vinden, en met kinderen, als daar een kindertocht is naar de mijn, moeten die kinderen altijd de steen zoeken. Dus ja, we leggen hem nou wel neer, maar hij wordt altijd gevonden. Dus net als de paaseieren. Ja. Net als een paaseieren, ja. Precies. Maar dan begint het meer te leven natuurlijk. Ja, juist. Ja. Met kinderen is dat wel heel leuk om die stenen te laten zoeken. En maar dat is natuurlijk ook wat je doet met je lezing. Hè? Je laat dingen zien, je maakt het aanschouwelijk en tastbaar. En je vertelt daarover en je laat filmpjes zien. Waar komt bij jou zelf die interesse in dit gebied vandaan? Ja, ik ben van beroep boomkweker. Dat is totaal anders als... wel de wortels in de grond, hè? Maar ik heb wel altijd op de grond gelegen. Hè? Ja. Dus ik heb met mijn handen altijd in de aarde gezeten. En we vonden altijd vuursteen. En dat is bij ons, als we kijken naar de dekzandgrond van Midden-Limburg, daar zit van nature geen vuursteen in. Dus alles wat we bij ons vinden, dus ik ben van de Heibloem, alle stenen die daar liggen zijn door mensenhand gebracht. Als het tenminste vuursteen is. Dus we weten altijd dat het of een artefact is of een steen die daar kapot geslagen is. En wat is voor jou nou het mooiste wat je ooit gevonden hebt? Ja, het mooiste... Of het mooiste of het meest aparte, bijzondere? Dat durf ik niet te zeggen. Nee? Oké. Nee, maar ik wil niemand tekort doen. Stenen zoeken, dat was vroeger... als we heel even tijd hadden, zondagsmorgens, met de kinderen even kijken. En er was verder geen tijd voor te zoeken. Echt zoeken, dat hebben we eigenlijk nooit gedaan. Daar hadden we geen tijd voor. Dus toen ik met pensioen ging, toen hebben we eigenlijk pas echt kunnen... oriënteren. Ja, konden we ook pas beginnen met het bewerken van het vuursteen. Daar was geen tijd voor toen. Ja. In die vuursteenmijnen zijn rondleidingen, zei je al. Er zijn ook geologenclubben overal in het land. En ook mensen die zich met archeologie bezighouden. Is het iets wat leeft onder jongeren? Ja, op het moment heel erg.
Hoe komt Kijk, dat? de jongeren, bijna alle lagere scholen weten wat jager-verzamelaars zijn. Mhm. Dus als die kinderen dat woord al horen, dan worden ze eigenlijk al een klein beetje wild gemaakt, laat maar zo zeggen. Want ze mogen bij ons, als ze naar de mijn komen, mogen ze vuur maken en ze gaan schieten met een boog. Dus, en die moeten ze zelf maken. Dus ze Dat is maken op zich zelf wel heel het vuur. spannend natuurlijk. Ja, heel spannend voor de kinderen. Ja. Ja. Want je doet een keer iets wat je normaal niet kan of Ja. mag doen. Dus dat, maar dat doen we hier in Roermond ook nog een keer. We zitten ook in een educatiegroep van Berg, van Sint-Odilieberg. Mooi. Aan de hand daarvan hebben die lezing gegeven, dus, of die wordt dan gegeven. Ja. Dus die hebben dat gevraagd of we dat mogen doen. Dus daar maken we ook die materialen voor de kinderen. Dus dat is eigenlijk het... Mooi. Oké. Nou, ik wil je bedanken voor je komst hier. Heel veel plezier voor de lezing. En ik wens je een heel groot publiek toe. Want het is denk ik heel interessant en belangrijk. En dat je ook weet van je eigen streek hoe dat zit. En hoe het nu is, maar ook hoe het in het verleden was. Nog één keer de datum en de locatie. Dat was 21 april, Ja, 7:30 in De Beuk in Posterholt. precies. Veel Dankjewel. succes. Dankjewel. Graag gedaan. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door EuroPC Roermond en OnKtime Roermond.